Voor de mensen die lopen te zeiken dat ik mijn uitkering aan het opstoken ben. Ik doe er al twee tegelijk. Is verkeerd om aangestoken. Zijn ze verkeerd om erop gezet dan? Ja, volgens mij wel. Want net heb ik ook gekeken, want daar stond eigenlijk één op. Ja, daar ging die ook achterstevoren, die blokkade. Ja, daar ging die achterstevoren. Staf voor zwaar blok, Ruben. Nou, dat gebeurt niet vaak, maar hij weigert. Aansteken nou. Ja, en dan gaat hij meteen af. Eens kijken. Nee, hij is niet helemaal afgebrand. Kijk, het lontje is niet helemaal afgegaan. Zie je, wel een klein stukje. Let op, alles in deze video is levensgevaarlijk. Doe dit thuis dus niet na. Sterker nog, doe dit gewoon überhaupt niet na. Veel kijkplezier. Kerstbomen rousen met oudjaar. Je heeft dat niet gedaan vroeger. Weinig knallen meer, daar gaan wij even verandering in brengen. Blitzrun. Goed opgelet inderdaad, de laatste keer had ik de Rapid Thunder. En eigenlijk is hetzelfde blokje, alleen het tempo bij deze gewoon veel en veel lager. Vond die Rapid Thunder vond ik leuker. Compleet pakje turbo. Hier een pakje turbo. Laatste handje knallers. Zo, gaat tenminste lekker snel. Kijk dan wat een vonk, jongens. Partij van Alpha Fireworks Venom. Dit is een compound box uit België. Die zijn ook doorgelond tot een kilo. Dankjewel. Kijk hier, ik heb de aluminium tape even eraf gehaald. Hetzelfde als in Duitsland, alleen als je meer dan een kilo hebt in België, zijn één deel dan wel doorgelond, het andere deel niet. Zo moet je even op letten. Wat we deze even gaan doen is een snelrondje ertussen, zodat we geen zwart gat krijgen in de lucht. Want ja, dit is wel leuk gedaan, maar niet goed genoeg. Reservelont ook afgeplakt, lontje vrij, doosje dicht, kan niet mee naar buiten. 836 gram knalplezier wordt dit. We gaan aansteken, mensen. Het is weer tijd voor Pyrocentury, de Red Chrysanthemum. Ook een prachtig ding, super vuurwerk ook. Lekker bakkie hoor. Dat was mooi breed. Ja, mijn ex ook. Ja. We hebben hier wat vuurpijlen, twee Sprovi vuurpijlen van de Pyroshop. En mensen die we al een tijdje vol hebben al kunnen zien dat het echt goede pijlen zijn hoor. Pyroshop maakt echt fantastische vuurpijlen. En ook van deze heb ik hoge verwachtingen. Maar dat zal wel goed komen. We gaan ze weer allemaal tegelijk lanceren. Ik hoor net van mijn collega dat we geen aansteekstokjes meer hebben. Dus we doen ze ons de beurt gewoon per twee iedere keer dan. Ja, gaat toch nog iets meer? Ja, ja, laat maar joh, weg, weg, weg.
Kijk er eens dan, mooi mensen. Wat tot aan de grond het effect. Ja, de laatste. Harde wind, zelfs die stormhouders. Die krijgen het niet goed. Mooi hoor. Net was de wind heel even gaan liggen, en dan gaat het weer harder waaien. De laatste van dit pakketje. Ah, mooi hoor met die ring. Gewoon tot op de grond ook weer. Prachtig. Valentin, Funke Waaier, die gaan we even doen. Het is een langzame waaier. Maar wel een stretch shape. Een mooie boeket, hè. Mooi blokkie. Gaat er gewoon. Gelukkig nieuwjaar, hè? Er was nog een rocher daartussendoor. De Golden Dreams is zoiets als Golden Shower. Sommige vrouwen dromen erover. Precies. Hij weet ook niet hoe hij moet reageren. Ja, steek aan dat ding, ja. Snap ik. Steek aan dat ding, ja. Die man hangt ook van zotte gaat aan elkaar, ik weet het. Ik heb de cakeje meegenomen omdat ik toch nog iets wilde hebben voor de aantal grammen. Wat tegenwoordig staat per gram. Maar wat een leuk tempo. En dat was het ook. Er zat ook maar iets van 130 gram in of zo. Het wordt tijd voor de Silvery Clouds. 1400 gram zit hierin. Echte topcakes, Power Century, topkwaliteit. Het is dus een compound. Ik zal die andere even openmaken. Die hadden we opengemaakt. Er zitten dus gewoon vier batterijen in. In Duitsland zijn ze volledig doorgelond. Dus we gaan naar buiten. Dan gaan we ze gewoon alle twee afsteken. Alle twee gewoon tegelijk. Dat wordt mooi, jongens. Let maar op. Is een soort waterfall van crackling, wat dan zeg maar als core gebruikt wordt, als middenstuk. Heel mooi. Thunderbolt 1 gaan we doen. Zo, in vonken verzonken. Dat was de titel voor dit jaar. Ik snap ook waarom ik dat genomen heb. Netjes. Ik vind dat Riakeo prachtig vuurwerk, maar ik vind die blokjes ook wel heel veel op elkaar lijken. En zeker ook die Vortex, die kleintjes en deze Thunderbolt 1 en 2. Er zit al wat verschil tussen, maar het is allemaal goud met felle kleuren. Prachtig, maar wel een beetje eentonig als je heel veel van dat vuurwerk koopt. Vonken Silberpalmen, dat wordt de volgende. Prachtig helder. Nog even in een grabbelton, dat kunnen we hier nog uitpakken. Een Dumbum 30 hebben we nog niet gedaan. Deze, Scream. Mooi ertussen, daar valt hij niet om.
singleshotje. Dat fluit. Ja, die... Heel laat af. Great stroke van Bomb Fireworks. Vraag je af hoe zag hij eruit? Deze was dan van Bomb Fireworks. Zena, 2,5 inch ball rockets. Die gaan we eens even doen. Mooi, hè? Dat is kunst. Ja, ik kan dat. Ik ben net een kunstenaar. B1 Wildok. Klappen lekker. Bijna 12 uur, dus we doen nog even wat glamour shots. Die hadden we nog over. Weer leuke boeketjes, maar niet al te groot. De Brocade Thunder! Dat alleen nog steeds bij het verkeerde lontje aangestoken, hè? 3-stap wissel salut, dat wordt de volgende. Hey, dat is bijzonder. Dat is verkeerd om aangestoken. Bij één aansteken, hè? Ja, dat deed ik ook. Ja, net gebeurd, dat is ook fout. Dan zijn ze verkeerd om erop gezet dan? Ja, volgens mij wel, want net heb ik ook gekeken, want daar stond echt één op. Ja, daar ging die ook achter tevoren, die blokkade. Ja, daar ging die achter tevoren. Maar dit is dan zenuwwerk, ja. Die blokkade. Wie heeft ze ook gehad? Laat even in de comments achter of jullie die problemen ook gehad hebben. Of wij, daar een productiefoutje of iets. Dat wij niet goed kunnen lezen, we kunnen niet op het teentje tellen. Of dat het inderdaad verkeerd opgeplakt is. Ja. Peter! Ja, je kunt niet meer nakijken, want de rest is aan het afpikken. Dus ja. Staf voor zwaar blok, Ruben. Dit wordt kwaliteit, mensen. Power Sentry. Doet er echt niet onder aan funken fireworks en zo. Nou, heel gek. Niet thuis, idioot. En we gaan er gewoon van genieten. Bakkie. Alleen dat hij net dus achter ze voor ging, hebben we deze goed neergezet, want dat is een waaier. Daar lijkt het nu een salvo cake, maar eigenlijk is het dus de laatste schoot een waaier. Talia van Funke. Mooie cake dit. Maar dat ga je niet menen, weigert hij. Nou, dat gebeurt niet vaak, maar hij weigert. Zonde.
Dus we doen het aan het reservelont. Zij gaat achterstevoren nu. Maar het blijft een mooie cake. Bedoel ik, gewoon tot aan de grond, hè. Kijk, er is je, hoe mooi. En dat maakt eigenlijk ook niet uit hoe je hem afstak aan de voorkant of aan de achterkant. De Raptor Princess, dat wordt de volgende vrouwenvuurwerk, speciaal voor Quinty. Kijk, daar achterin is Sanderbout. Daar stak hij vroeger altijd af. En zo te zien missen ze me niet. Daar komt hij, de Raptor Princess. Wat is dat met die blokken? Dat gaan allemaal niet meer af tegenwoordig. Niet erboven, niet erboven. Nou, aanstikken nou. Ja, en dan gaat hij meteen af. Dan moet je wel echt gestrekte armen meteen af. Ja, laat maar gaan. Doet het niet. Och, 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 och. Ja, daar gaat ie. Goed, mijn kameraad die hebben gewoon aan de schietlont aangestoken. Wat ik zei al, het kan wel, maar dan gaat hij direct af. Hij durfde dat. Ook een risico natuurlijk. Dan bleef hij nog haperen en in één keer ging die. Nee, ik ben hier niet tevreden over. Dit is gewoon slecht. 5 seconden knalplezier. Dun om 5 seconden. Mooi spul is dat, mensen. Waar gaat die? Ik kan het nou weer weigeren. Laat tijd door de wind. Nee joh. Even kijken hoor. Even kijken. Nee, hij is niet helemaal afgebrand. Lontje is niet helemaal weg. Schijn hem maar op. Lontje is niet helemaal weg. Schijn hem maar op. Kijk uit. Kijk, het lontje is niet helemaal afgegaan. Zie je wel, een klein stukje. Dat is wel slecht hoor dit. Nou, we proberen op te lossen. Een stukje gewoon erin. Prikken. Lontje erbij. Nou, als die niet afgaat, hoppakee. Nog een keertje. Kun je hem 5 seconden. En nou hopelijk goed. Dat is wel heel dicht bij je hem zit. Maakt niet uit. Durf je het toch even dichtmaken, ja. Hoppa. Als je gaat, is het wel een leuk keekje. Ja vrienden, dit was de ene laatste aflevering. Ik vind het ook jammer. De volgende keer is de allerlaatste aflevering. En dan schiet de vuurwerk onder mijn auto. Oh, oh, oh. Verder schieten we natuurlijk ook hele mooie bak om 12 uur weg. Dus ik zou zeggen, ook de laatste aflevering kijken. En ik zie je dan.